Wiek is de voordeur van Maastricht, het stukje binnenstad tussen het station en de Maas. Het winkelaanbod in dit trendy stadsdeel onderscheidt zich door kleinschaligheid, authenticiteit en ambachtelijkheid. Je vindt er luxe voedingswaren, maar ook antiek, interieur en beeldende kunst. In de karakteristieke straten kunt u heerlijk eten in een van de verschillende restaurants. Er zijn ondernemers die kenmerkend zijn voor Wiek. Enkele daarvan zijn al meer dan 50 jaar hier gevestigd. Soeters, gelegen aan Hoogbrugstraat, al meer dan 60 jaar een begrip in Maastricht. Voor de nieuwste snufjes op car, electronics en telecomgebied moet u bij Kai zijn. Voor meer informatie soeters.com. Bakkerij Stevens, gelegen aan de Wiekerbrugstraat, heeft als specialiteit Dezenbrood. Dit ambachtelijke brood wordt in eigen bakkerij op stenen vloer overgebakken. Dit jaar is Bakkerij Stevens Wiek genomineerd voor Bakker met Ster. USA Car Wash, de carwash met persoonlijke service en topkwaliteit. Wij wassen uw auto als met de hand, maar dan veel beter. Geheel vernieuwd groter stofzuigerpark en geheel vernieuwde drooginstallatie. USA Car Wash, simply the best. Foto Video Graus BV is een begrip in Maastricht en tegenwoordig met de webwinkel nu ook door heel Nederland. Bij onze specialisten krijgt u vakkundig advies tegen zeer scherpe prijzen. Neem een kijkje op onze website en bestel online www.grausonline.nl. Mede door de drijvende en enthousiaste kracht van OIW, maar vooral de bereidwilligheid van de ondernemers om het samen te doen, zorgen voor een bruisend Wiek.